Welkom lieve mensen bij weer een nieuwe aflevering van Scheldemondig. Vanavond heb ik in de studio twee bijzondere gasten en wij gaan het vanavond hebben over spirituele zaken. Welkom Aart van Houweling en welkom Wiel Wiets. Dankjewel. Ja, nou wat ontzettend leuk dat jullie er zijn vanavond. Wiel, jij bent van de katholieke kerk? Ik, de pastoor van de katholieke parochies in Zeeuws-Vlaanderen. Ja. En Aart, jij bent van de andere tak? Uiteindelijk zijn we van één tak wat mij betreft. Maar nee, ik ben protestants. En ik ben nu werkzaam voor de protestantse gemeente in Hulst. En ik was dat tot voor al ruim een jaar hier in Oostburg. In Oostburg, ja. Volgens mij ben ik ook wel eens bij een dienst geweest hier in Oostburg. Oh, van jou. dat zou kunnen. Ja, mooi. We gaan het vanavond even hebben over spirituele zaken. Want jullie zijn, ik roep even 30 jaar geleden ongeveer zo in deze professie gerold. Hoe zijn jullie er zo gekomen om deze weg te bewandelen? Nou, hoe ben je zo gekomen? Dat is natuurlijk een proces wat zich in mijzelf voltrok en wat zich in een mens voltrekt. Je probeert het een beetje compact te vertellen. Ik ben niet altijd van plan geweest om dit te gaan doen, van kinds af aan. Ik had wel verbinding met de kerk. Ik ben altijd gelovig. Ik heb altijd gelovig geleefd. Ik ging altijd naar de kerk. En wilde toch eigenlijk andere dingen doen. Ik was erg politiek betrokken. En vond bestuurswetenschappen en politicologie. Toen ik op Atheneum zat, vond ik dat eigenlijk wat ik wilde gaan doen. En dat kon in gezamenlijkheid alleen in Leiden gebeuren. En daarom ben ik als enige van mijn school naar Leiden gegaan, was geen enkele vraag. En toen ik daar was, ook heel kort verteld, heb ik vrienden ontmoet. Met die vrienden heb ik veel gesproken. Die vrienden waren niet katholiek. Was voor mij ook een openbaring als katholieke jongen uit het Zuid-Limburgse kerkraden. Kwam je in het protestante Leiden waar niemand katholiek, dat was niks katholiek. En die jongens ook niet en die meisjes van die vriendengroep. Maar de gesprekken waren intens. En dat heeft eigenlijk mijn katholiek zijn verdiept en verstevigd. En ik dacht, ik moet iets met die kerk, want dat wil ik. En toen ben ik dat gaan doen. Toen ben ik na mijn kandidaat gestopt in Leiden. En theologie gaan studeren in Heerlen. In Heerlen? In Zuid-Limburg. Oké. Ja. Ja. En dan wordt daar de weg naar de priesterroeping verder ontwikkeld. Want dat is ook niet 1, 2, 3 dat zo is. Nee, dat is Werken een heel in proces. het pastoraat is één, maar als je dan dat wil doen, omdat ik vond, de afweging was, wat wil je eigenlijk? En dan zei ik wil eigenlijk Christus present stellen. Dus ik praat echt vanuit de katholieke insteek. En hoe kan dat het beste? Door de sacramenten zeg maar, met mensen te beleven. En om dat te doen is priester zijn wat je dan moet zijn. En ik kon dat worden. Ja, mooi. Ja, omdat ik man was en ongehuwd. En daardoor kon dat. Ja. En zodoende is het gekomen. Ja. Ja. Mooi, dank En dat je. kon niet in Limburg. Dat vertel ik ook eerlijk, omdat de bisschop van Roermond toen de tijd Monsieur Gijzen was. En Monsieur Gijzen die wilde met mijn opleiding, die was te vrijzinnig. Niks eigenlijk van doen hebben. Oké. En daarom ben ik bij bisschop Ernst terechtgekomen, de bisschop van Breda. En ook dit gedeelte hier, Zeeland, maar ook Zeeuws-Vlaanderen, valt onder het bisdom Breda. Dus ik ben priester van het bisdom Breda. En hier heb ik heel veel mogen doen en kunnen doen. Wat En leuk. nu hier En nu zit je bij aan met tafel. jullie. Ja, precies. Wat leuk. In Oostburg. Wat Ja. leuk. Aart, hoe is het jou vergaan? Vertel jij eens even een beetje over je achtergrond. Wanneer ben je begonnen? Ja. Hoe heeft dit beroep jou zo aangetrokken en ben je gaan doen wat je nu doet? Ja, het is eigenlijk ook een hele ontwikkeling geweest. Wiel zei dat hij op het Atheneum heeft gezeten, daar zat ik ook op. En op een gegeven moment, dan nadert het slot van het Atheneum en dan denk je, ja en nu? Nou ja, ik wist allerlei sectoren te bedenken waarvoor ik me
absoluut niet geschikt achter. En ik was in die tijd ook wel een echte gelukszoeker. En ik dacht, ja, ik moet iets vinden, een studie waarin ik, of een studie of een beroep waarin ik gewoon achter het geluk aan kan gaan. En nou ja, in diezelfde tijd werd mijn vader predikant, dominee. En in die jaren heb ik ook wel vrij veel nagedacht over de kerk. Nou, en dat kwam samen met dat zoeken naar geluk. En toen dacht ik, nou, laat ik gewoon eens theologie proberen. Nou, in het begin voelde ik me daar nog niet helemaal senang in die opleiding. En het was... ik heb nog gestudeerd aan een hogeschool van de gereformeerde kerken. En nou, dat was behoorlijk rationalistisch. Daar had ik eigenlijk wel vrij veel moeite mee. Maar uiteindelijk heb ik me toch wel gevonden in die theologie. En is dat zoeken naar geluk heeft zich heel erg vermengd met het zoeken naar God. En ja, daar ben ik eigenlijk nog steeds mee bezig. Ja. Nou ja, laat ik het hier even bij laten voor dit moment. Dankjewel. Wiel, Aart die zei net iets over het zoeken naar geluk. Wat betekent geluk voor jou? Geluk. Geluk is iets dieps, vind ik. Iets stevigs ook. Voor mij is, ja... wat betekent geluk? Ik kan beter zeggen, ben ik gelukkig bijvoorbeeld? Dan zeg ik ben wel gelukkig. En dat betekent evenwicht, dat betekent een bepaalde manier van rust. Dat betekent ook van vertrouwen. Dat betekent je omringd weten door mensen die van je houden en waar jij van mag houden. En geluk is ook je gedragen weten door God. De wetenschap dat ik mag leven in Gods hand maakt mij gelukkig. Dus dat zijn wat verschillende ingrediënten die samen geluk definiëren of onder woorden brengen. Ja, en wat is geluk als je dat zo sec vraagt, vind ik dan wat moeilijker, moet ik zeggen. Ja, maar als je het zo uitlegt, dan is het heel duidelijk. Ja. Dus kijk, geluk is voor iedereen natuurlijk anders en iedereen hecht waarde aan andere dingen. Weet je, ik hoorde van de week, als ik dat nog zeggen mag, dat was zaterdag denk ik, bij Beste Zangers, hoorde ik het liedje van Martijn Buwalda. En die zong met iemand samen een duet. Ben ik even kwijt hoe de andere zanger heette. Of die zongen dat trouwens, met die Fransen, die zingen dat die Franse stukjes. Prachtig, was heel mooi. En dat liedje heette Mooi. En die zong eigenlijk over het mooie leven. En als je op verschillende manieren kijkt naar het leven, is het altijd weer mooi. En dat liedje trof mij. En dat gaf ook iets weer van geluk. En als je dat dan met een mooie emotie ook kunt zeggen, dan denk ik, ja, dat is het. Dank ja. Je. Ja, mooi. Mooi zeg je ook. Ja, ik hou van het woord mooi. Ja, dat is ook mooi. Aart, als je kijkt naar de ontwikkeling van het geloof, de rol van de kerken, als je kijkt naar, toen jij net begon met prediken, met voorgaan in een gemeente, heb jij dat in de geschiedenis van die afgelopen, wat zal het zijn, 20, 30 jaar zien veranderen? De rol van de kerk, de rol van het geloof? Ja, daar is natuurlijk heel veel over te zeggen en de kerk is daar ook heel veel mee bezig met al die veranderingen. Tenminste, in de gemeente waarin ik nu werk is dat gewoon een hele belangrijke vraag van hoe verder. Maar om nu, je vraagt naar de veranderingen, wat waren die veranderingen? Nou ja, er heeft de secularisatie, om dat woord maar te gebruiken, heeft heel sterk doorgezet. Dus allerlei zaken die betoverend waren, zijn onttoverd geraakt in de loop van de tijd. En eigenlijk heel veel wat boven ons uitgaat of wat onder ons zit, ja,
ja, daar zijn we ook een beetje de feeling mee kwijt in mijn beleving. En ik meen dat ook wel te zien. En daar wordt ook, wat mij betreft jammer genoeg, steeds minder naar gevraagd. Wat bedoel je met betovering? Ja, betovering is... Kun je daar een voorbeeld van noemen? Nou ja, kijk, als het vroeger bliksemde, dan waren de goden vertorend. Ja. En nu is het een chemische reactie. Ja. Dat is een voorbeeld, maar Ja. er zijn er talloze van te geven. Ja. Ja, in het geloof zitten ook wel betoverende elementen of elementen die heel ver boven het verstand uitgaan of daar diep onder huizen. Ja, iets als opstanding, dus tot een nieuw leven, ja, dat is ook iets betoverends in mijn beleving, hoe je het ook precies duidt. Als je dat heel erg binnen deze wereld duidt, is het al een groot wonder als mensen gewoon op hun schreden terugkeren en op een hele nieuwe manier in het leven gaan staan. Ja. En in het geloof wordt dan, in het christelijk geloof wordt dan ook echt gesproken over de opstanding van de doden. Ja, dat is iets wat mij heel erg boven de pet gaat, maar waar ik wel op hoop. Nou ja, er wordt mij ook wel reden gegeven om daarop te hopen. Nou, dat zijn zo'n paar dingen die met dat woord, die bij het woord betovering nu op dit moment in mij opkomen. Zijn mensen dan een beetje hun geloof kwijtgeraakt? Wat is er gebeurd? Ja, nou ja, het leven is veel sneller geworden, dus je hebt minder tijd om over dingen na te denken. Mensen denken veel meer in systemen. Nou, dat is denk ik wel een punt. Dat heb ik echt zien veranderen. Mensen zijn veel meer in systemen gaan denken. Hoe werken systemen? Wat is mijn plaats daarin? En je vraagt niet meer van waartoe dient dit systeem nu? Waartoe dient de samenleving? Waartoe zijn wij er met z'n allen? Ja. En dat heb ik wel erg zien veranderen. Kijk, in de 80er jaren toen Wiel en ik qua jongens waren, toen had je natuurlijk toen was de kerk ook heel erg bezig met waartoe dient het systeem en moeten we dit systeem niet heel erg veranderen. Nou, daar zijn we veel bescheidener in geworden. Of dat het winst is, weet ik niet, maar nou ja, vroeger hebben we ons denk ik wel eens wat overschreeuwd. Ik weet niet precies hoe Wiel daar tegenaan kijkt. Maar nu zijn we misschien wel eens te bescheiden geworden. Ja. Hoe zie jij dat, Wiel? Nou goed, bij dat laatste aansluiten. Ik denk dat kijk, de positie van de kerk was natuurlijk alomtegenwoordig, hè? Tenminste, als ik ik heb dat al niet meer zo heel erg meegemaakt, moet ik zeggen. Ik ben dus eigenlijk van na het Tweede Vaticaans Concilie, zo benoem ik mij altijd. En dat is de tijd na Johannes de 23e, die had dat concilie bij elkaar geroepen. En daarvoor was de kerk veel meer tegenwoordig en bemoeide zich overal mee. Bijvoorbeeld wat ik altijd meegenomen heb als kind, dat was ook al modern. Mijn oma, de moeder van mijn moeder, zei altijd, die hadden maar 2 kinderen. Zij had maar 2 kinderen. En zij zei, ja, de pastoor is bij mij ook wel eens gekomen. En zei van, zou het niet tijd worden dat? Maar ik zei, nou, ik denk dat het klaar is, meneer pastoor, zei zij, hè. Dus dat vond ik altijd zo mooi. En toch ben ik heel gelovig en heel vertrouwvol, maar zij gaf eigenlijk grenzen aan de kerk, hè. Ja. En ik denk dat is een ontwikkeling die zich voortgezet heeft. Dus mensen zijn mondig geworden, mensen zijn ontwikkeld geraakt op een andere manier. En de kerk die een grote functie had om de samenleving bij elkaar te houden, om mensen ook in verbinding te brengen met dingen die hun overstegen, moet nu zoeken, en dat is onze opdracht nu, om daar weer opnieuw vorm en inhoud aan te geven. Want je begon net, toen we begonnen zei je ook, we praten over spiritualiteit. Kijk, spiritualiteit is eigenlijk niet weg. Mensen zijn zoekende, mensen zetten heel graag een boeddha op de vensterbank of in de tuin. En dan denk ik, ja, een boeddha, oké,
Maar mensen nemen niet het systeem van Boeddha mee, hè? Snap je? Dus, want dat is best heel ingewikkeld, dat systeem, ja, als het over systemen gaat. Ja. En dat gaat over allerlei andere godsdiensten ook. Maar van het christendom moeten ze even niks hebben. Jezus in huis zetten, of als ik met Jezus kom, dan zeggen ze Jezus. Sommigen denken dan dat daar je zus staat, hè? Nee, maar ze weten het niet. Ja. Mensen weten het niet meer. En dan denk ik, wij zijn nu de mensen die de kerk even, ik draag in ieder geval de kerk even door, deze moeilijke tijd heen. Omdat er ongetwijfeld weer mensen gaan komen die er ook wel anders naar kijken. Ja. En die de woorden, ja, ik heb dan ook, jij zegt net inderdaad, kijk, we kunnen niet verder kijken dan dit leven. Dus, maar ik weet dat Jezus gezegd heeft, dat staat in de schrift, wie in mij gelooft, zal in eeuwigheid niet sterven. Nou, daar hou ik mij aan vast, dat doe ik. Ik geloof in hem, ik hou mij vast aan hem. Ik weet het verder ook niet, maar hij is mij voorgegaan. Ja. En hij zegt tegen mij, Wiel, doe dat. En ik ben er om daar in mensen voor te gaan. En ik geloof Zijn daarin. mensen een beetje kwijtgeraakt? Het gevoel van verbinding, het gevoel van saamhorigheid, het gevoel van ergens bij horen, Aart? Ja, ik denk het wel. Nou, het is natuurlijk heel generaliserend wat we zeggen, maar in hele grote generalisaties sprekend, denk ik, denk ik dat je dat wel kunt zeggen. Af en toe dan flikkert het even op hè, met het wereldkampioenschap voetbal en de grote popconcerten en zo. En dan heb je het even, maar het zijn van die flakkeringen en dan is het ook weer, dan is het gewoon ook weer weg. Er is een, ik weet niet of dat, laat ik gewoon eens een steen in de vijver gooien. Die komt nu in mij op. Er was de zogenaamde theoloog des vaderlands. Ik weet niet of jij hem kent. Ik ben zijn naam even kwijt. Maar die zei laatst van, sinds, dan zit ik weer aan mijn baard. Die zei laatst, mensen zijn eigenlijk de laatste tijd veel kleinburgerlijker geworden. En dat heeft ook te maken met het feit dat ze gewoon het visioen kwijt zijn en zijn komen te staan van het grote geheel, van het verbond van God met mensen. En daardoor sluiten ze zich steeds meer op in hun eigen wereld. En dat is eigenlijk heel interessant, want het verwijt dat de kerken vroeger vaak kregen, jullie zijn kleinburgerlijk, dat wordt nu eigenlijk een heel andere kant op gegeven. En dus kleinburgerlijk in die zin van je sluit je op in je eigen wereld en ik zie het. Ja. Ik heb hele lieve kinderen, maar ik merk ook wel dat hun bestaan is echt kleiner dan dat van mijn generatie. Ja. Echt veel kleiner. Ja. En ze vliegen de hele wereld over. Ja, nou, ze zouden wat minder kunnen vliegen, maar ze zijn overal. Ja. Maar toch is hun wereld heel beperkt in mijn ogen. Wat zien jullie daarin als oplossing? Of als je kijkt naar hoe je weer mensen met elkaar in verbinding brengt, dat we weer het gevoel hebben dat we het met elkaar moeten doen, dat die saamhorigheid er is om ook alle uitdagingen en problemen die we hebben in onze maatschappij, om daar met elkaar de schouders onder te zetten. Wat voor rol zien jullie dat het geloof daarin speelt? Nou, ook dat is weer heel moeilijk om daar iets over te zeggen. Of aan. Kijk, ik denk dat wij als mensen vanuit onze kerken ons moeten blijven inzetten voor de verbinding. Meer kan ik ook niet bedenken. Dus daar waar, en dat moeten we eigenlijk meer doen. We moeten dus daar waar problematieken zijn, waar nood is, armoede, vluchtelingen, asielzoekers, daar moeten we eigenlijk iets mee. En ik merk dat dat voor ons ook moeilijk is omdat de schaal waarop ik bijvoorbeeld werk groot is, is het ook moeilijk om je daar mee te verbinden, om je daarvoor in te zetten.
Maar ik vind wel dat dat moet. En dan denk ik, dus daar moeten wij laten zien dat het een eenheid is, dat mensen erbij horen. Ja. En dat we niemand moeten laten vallen. Ja. En het is ook een struggle, vind ik zelf. Ook, ja goed, daar ben ik ook eerlijk in. Ook daar heeft de kerk... Kijk, de katholieke kerk is ook nog niet zo ver dat ze zegt van... liefde tussen man en man, vrouw en vrouw is mogelijk. Dat is ook een beweging, snap je? Ja. Ook hoe dat zit met de geaarde gender van mensen. Dat vind ik allemaal dingen waar je in deze tijd zie je dat men zoekt. Maar hoe dat precies gaat en welke kant het op gaat. En ik denk dat ik daar alleen maar open in moet staan. Ik ben niet concluderend of afsluitend. En ik sta eigenlijk zo. En dat vind ik mijn rol eigenlijk. Ja. Kost ook moeite om dat te doen, maar dat is mijn rol. Ja. En dat probeer ik. Ja. Nou ja, ik denk open blijven. Hè? Als je zegt open blijven, ik denk dat het een mooie boodschap is voor alle mensen. Het open kunnen blijven naar elkaar, met een open blik naar de wereld om je heen kijken, zonder meteen een oordeel te hebben of een mening. Heel belangrijk, denk ik. Ja. En dat je daarin elkaar weer kan vinden. Ja. Want zoveel mensen, zoveel meningen, zoveel verschillen. Zo is het. En dus ook overeenkomsten. Ja. Ja. Nee, maar zo is het inderdaad. Ja. Mooi. Ja. Hoe zie jij dat, Aart? Nou ja, ik zat even naar Wiels en Handen te kijken toen hij zo deed. En dat vond ik eigenlijk wel een mooi gebaar. Ja, op een bepaalde manier staan we met lege handen, maar het zijn ook biddende handen. En nou ja, ik moet ook nu denken aan een boekje wat ik op het ogenblik aan het lezen ben. En dat, ik weet niet of dat het jou bekend is, Wiel, maar dat boekje heet Wachten op God. En in dat boekje gaat het erover van... ja, we hebben zo ontzettend veel in deze wereld op dit moment niet in de hand. En laten we dat met elkaar delen. En waar we het allemaal tegenaan lopen met elkaar. En laten we gewoon onze kwetsbaarheid daarin ook benoemen. En dan... nou ja, goed, als het gaat om de kerk, vieren en bidden. Maar tegelijkertijd ook delen met gewoon in de noden van deze tijd. Maar we kunnen ze gewoon niet allemaal oplossen. Nou ja, dat is ook het punt van Wiel en dat herken ik ook heel erg. We kunnen gewoon... Onze rekstok heeft een bepaalde lengte en reikt niet verder. Maar in dat boekje focust dan heel erg op de gedachte van... nou, laten we wachten op het... Ja, het klinkt heel... Als ik het hier zeg, dan denk ik, het klinkt heel eenvoudig, het klinkt heel simpel, veel te simpel, maar wachten op God, ook de ruimte en de ruimte gewoon voor hem maken en ons niet voorbij hollen in al die dingen die wij denken te moeten doen. Want ja, nou ja, in het verleden was Wiel zegt dat nu, maar in het verleden was mijn agenda ook veel te vol. Ik moest overal aansluiting bij proberen te vinden. En in iedere gedachte mee kunnen gaan. En ja, dat houdt op een gegeven moment gewoon een keer op. Nou, daar zit de kwaliteit van leven ook niet in, denk Nee. ik. En ik denk dat als je kijkt naar de tijd waarin we leven en de snelheid, dat noemden jullie allebei... dat mensen misschien juist wel op zoek zijn naar die verstilling en die vertraging. En dat in die verstilling en die vertraging, dat je dan weer komt bij levensvragen waar jij het net over had en wat jij net ook zei, van wie ben ik? En wat hebben we te doen hier met elkaar? En hoe vinden we weer die verbinding met elkaar? En je ziet natuurlijk ook veel mensen daarna zoeken in kloosters bijvoorbeeld ook. Hè? De meditatie in kloosters. Maar ook dat is allemaal, dat is zoeken, maar vaak wel individueel. Hè? Dus men zoekt, maar men verbindt zich niet. Of als het te dichtbij komt, zegt men nou,
Dan wordt het even een stapje spannend. terug. Dus, maar goed, Ja. dat is de realiteit, hè. Ja. Maar mensen zoeken wel, ze zoeken wel. Ja, En ook allerlei andere groepen die ja, door de natuur wandelen, ja. mensen zoeken overal. Ja. Ja. En Ja. dat is ook wel weer heel mooi, denk ik. Dat iedereen op zijn eigen manier, Ja. hè, waar vroeger de kerk denk ik een hele belangrijke rol speelde en waarin je daarin opgroeide en dat was ook je wereld, Ja. is het nu... Maar we mogen niet vergeten dat de kerk nog wel een belangrijke boodschap heeft Zeker. als het gaat over ja, dat vind ik dan toch dat er meer is dan alleen dit leven en dat je daar ook dus ik denk ook bijvoorbeeld kijk, dat vind ik dan zelf, dat we in deze tijd ook heel gemakkelijk denken, voor mensen, ja, de hemel, ja, och, het is hier goed, we hebben het goed en we komen allemaal bij God, want mensen denken nog wel iets met God, daar komen we allemaal wel. Maar vroeger zei je veel meer van, dan moet je iets voor doen. En eigenlijk is Jezus die dan zegt van, dan moet je iets voor doen, hè. Ja, En dan moeten we weer ook ons in vinden, want ik vind dat ook wel belangrijk. En dat brengt ook samenhang namelijk. en actie. En dat brengt ook actie. Ja, Precies, Ja. dus dat is wel een beweging die we... met elkaar. Maar dat kan ik ja. niet forceren. Nee, En dat Nee. moeten we... Ik denk ook dat wij de kerk in deze tijd... Wij dragen de kerk naar de tijd die komen gaat. Wanneer er naar mijn mening weer mensen zullen opstaan... die er weer veel meer inhoud aan gaan geven. En vorm dan wij nu kunnen doen. Daar ben ik vast van overtuigd. Ook in Zeeuws-Vlaanderen, dat zeg ik ook altijd tegen mijn katholieke gelovigen. In deze voor de katholieke gelovigen moeilijke tijd. Ja. In Zeeuws-Vlaanderen van krimp. Ja. Ja. Ik vind het een mooie gedachte. Dat jullie de kerk dragen in deze tijden en dat mensen zich daar weer bij kunnen aansluiten of daar weer hun eigen weg in vinden. Nou, we gaan afronden, want we kunnen denk ik hier nog urenlang over praten. Ja. Over spiritualiteit, over geloof, over de zoektocht van wie ben ik, wat heb ik te doen hier. Wat voor acties hebben we allemaal met elkaar te doen. Heel erg bedankt voor dit interview. Mag ik nog één ding zeggen? Je mag nog één ding woord, zeggen. één woord. Want anders is het, want vind ik dan zo dom van mezelf. Maar die zanger heette Kloot. Het was Martijn Buwalda en Kloot. Oké, Ja? nou we gaan een liedje luisteren. Hartstikke bedankt. Lieve mensen, heel erg bedankt voor het kijken naar deze aflevering van Scheldemondig. En ik zie u heel graag terug bij een volgende aflevering.